zie geen oud wijf, ik zie gewoon een hele mooie vrouw. Niks aan het handje. Wil ik er een zoen geven. Lieve mensen, hier is de check van Folia weer, die alles regelt. Ik ben hier bij Benno Prenselaar huis en van 12 tot 2 is Seriously Request van 3FM met Ananoushin en haar vriendinnetje Lizzie van der Licht. Ik ben eigenlijk een beetje zenuwachtig, want het is echt wel een beetje een celeb en een style-icoon. Wat gaan de twee dames doen? Zij gaan bloemstylen in plaats van bloemschikken. Hoe gaat het met jou en vandaag met de bloemschikken? Vandaag gaat het eigenlijk vet goed. Ik vind dat ik best wel kunstwerkjes heb gemaakt. Nou, laten we wat zien. Deze vind ik wel goed gelukt. Die kost 10 euro, maar als je meer geld kwijt wil, is het natuurlijk meer dan welkom. Kennen jullie mij? Nee, sorry. Vind je dat ik hier mooi bij pas zo? Ondertussen probeer ik steeds dichter bij Ananoushin te komen, maar ik heb iemand gestrikt, namelijk degene die dit heeft georganiseerd op Benno Prenselaar huis. En dit is Jos Willemsen. Tot voor kort was hij student hier. Ik heb media informatie en communicatie gestudeerd in ditzelfde gebouw. En toen ben ik aan de slag gegaan met 3FM. En voor 3FM specifiek op Serious Request. En wat we doen is, aan de maanden voorafgaand aan Serious Request organiseren we een aantal events. Om de mensen te laten weten dat de actie er aankomt. En dat ze nu al in actie kunnen komen om geld op te halen voor het Rode Kruis. Anna, Nushin, ik ben ineens heel erg zenuwachtig. Merken, dat is oké. Nee, helemaal niet, schat. Vertel. Geweldig dat je met dit initiatief meedoet. Mm-hmm. Wat is nou het verschil tussen bloemstylen en schikken? Volgens mij is er geen verschil. Ik begreep net dat stylen is de wat meer het hippe woord, maar ik hou heel erg van oudbollig. Maar snap je dat dit oude wijf denkt van ik moet mijn bloemen stylen? Welk oud wijf? Dit hier zo. Ik zie geen oud wijf, ik zie gewoon een hele mooie vrouw. Het is een beetje een meisjesgedoe. Wat vind je daar nou van? Ik kom hier binnen, ik zie allemaal meisjes denk van ja, wat is er nou aan de hand? Ja, even goed kijken en dan zie ik dat het Ananoushin is. Ja, de eerste gedachte is Monica Geus hier ook, maar jammer genoeg niet. Wat ik altijd zo jammer vind van bloemen is dat het zo vergankelijk is. In de zin, ze zijn straks gewoon weg. Kun je ze niet een beetje plastificeren of ergens in gieten? Ah, deze blijft een week staan. Dus je hebt een week plezier van. Oké, het is maar een week. Maar ja, wel een week. Even een gezellig boeketje in huis.